heb je niet veel aan gemist. Ze zijn allemaal met kokos. Niet te geloven dat ik het hart van de Rob brak waardoor hij zo irritant werd. Hoe kon je het niet doorhebben toen hij voor het eerst op je afkwam en je chocolade gaf? Hij zei dat ze van mij waren, alsof ik ze had laten vallen of zo. Je weet dat ik het nooit doorheb als een jongen me leuk vindt. Hey Ryan, jij gaat een meisje heel blij maken met die bloemen. Dus, wat ga je nu doen met de Rob? Ik ga hem bedanken voor de chocola. Wijs hem subtiel af, zodat zijn hart niet breekt en dan komt het allemaal goed. We hebben zaterdagavond een date. Oh, Shelby, dat meen je niet. Hij was zo triest en het maakte hem zo blij. En het is maar één afspraakje. En we springen naar het heden zodat ik hem niet mee hoef te maken. Alsof het nooit is gebeurd. Ik hoop dat het gelukt is. Shelby! Ik hoor bij de Rob. Ja, zeker wel, Shell baby. Ik snoep even wat lieve kusjes van je gezicht. Meid, jij bent Rob-trekkelijk. Wat heb ik gedaan? Ik vind je afvalrokje echt leuk. Kun je iets maken voor mij? Ik heb nog een halve watermeloen liggen. Fijn. Ik ben wel toe aan een nieuwe onderbroek. Barry zei dat je even daarin moest gaan. Wow! Het ziet er hier precies uit als de komeet Cantina uit Spark Dynamo. Je hebt het recht om sterrenstof te blijven. Barry, je ziet eruit als... Inderdaad. Spark Dynamo. Als ik nog meer bonen eet, word ik een gasreus. Vind je Spark Dynamo nu wel leuk? Nee. Nee, oh hemel, nee. Het is een ramp. Maar ik had je van die ramp moeten laten genieten. Het spijt me. Bedankt dat je je zo tof verkleed hebt voor mij. Nee, ik verneder mezelf speciaal voor jou. Wel, ik vind het echt geweldig. In de woorden van Spark Dynamo, dit staat je echt goed, Zorblaap. Die geit staart de hele tijd naar mijn afvalrokje. En waarom zit hier eigenlijk een geit? Omdat het een verschrikkelijke film is. Niet te geloven dat ik al sinds vorig jaar Valentijnsdag met de Rob heb gedate. En ik kan niet geloven dat we een ruimtekantine op school hebben. Ik wil twee keer het drankje wat de geit drinkt. Ik weet niet wat ik moet doen. Ik wil hem geen pijn doen. Dus dan moet ik maar bij hem blijven. We gaan trouwen en krijgen twee kinderen, genaamd Kleine Rob en de Kleine Roberta. En ik maak elke ochtend eieren voor ze, maar die willen ze van mijn gezicht eten, want dan vindt de Rob zo leuk. Oké, misschien had ik je niet moeten aanmoedigen om hem terug te pakken, want zo ben jij niet. Maar je hoeft ook niet met hem uit te blijven gaan. Ja, weet je wat? Dat is waar. Ik ga hem vriendelijk vertellen dat we niet meer uitgaan. Shelby. Rob, ik moet wat zeggen. Ik eerst, want ik dump je. Wat? Ik snoepte die kusjes van je gezicht en bedacht ineens dat ik er geen gevoel meer bij had. Dus de rap is out. En ik wil dat t-shirt terug. Ik wil het aan deze lieve schoonheid hier geven. De rap neer, de rap neer. Dus, eigenlijk verandert de rap in iedere versie van de geschiedenis in een irritante gast? Yep, niet jouw schuld. Kunnen we dan teruggaan en zorgen dat ik nooit met hem gedate heb? Dat lijkt me een heel strak plan, ja.